Njoggentje ier is er nog maar hij minkt hem nogal in de gemeentepolitiek. Jesse Looyinga van Burgum is bargerlid voor PVNL in Tjerkstradiel. Een bargerlid mij mooi praten oe vraagstikken, maar mij er nog net oe mooi besluiten. Jesse zien interesse voor de politiek, ontstie doet hij van zijn vreun in sprekkenmast oer het nieuwe ketenbeleid van de gemeente. Ik deed mijn verhaal, en het verhaal dat is dat lijst van briefje voor en dat dorst. Maar toen begon de vragen van uit de riet en toen begon echt het gevoel van oh, dit is best wel interessant dat we met elkaar zijn in gesprek binnen over iets. En dat vond ik, dat triggerde toen iets in mij van oh, dit wordt meer. Meesken die zien om jou in, zeggen verheerd op van Jesse's zijn politieke ambities. Ze priest gaan benam dat Jesse op zo'n jonge leeftijd al zo goed wit wat er wil. Ik viel me heel welkom. Iedereen is heel positief. En die had een bewondering dat ik op zo'n leeftijd al wit wat ik versteer. En dat ik het al wil dwaan. Want dat is, het is net iets wat samen door is. Het kost, nou, dat vind ik nou als burgerlid. Ik wil, het kost productief. Maar het is wel iets wat ik wil dwaan. Jesse had het er maar druk mooi. Hij volgt ook nog een hbo-opleiding technische bedrijfskunde. Zijn ambities binnen in elk geval grut. Hij hoopt bij de verkiezingstak om hier in de gemeenteried te komen. Hij wil hem dan benam inzetten van Jonge Rijn. De landelijke politiek, die lukt hem voor eerst net. In de gemeente vind ik het echt dat ik zin. Als ik een vraag ga, dan kun je een ondernemer opbellen. Of je kind in de tak in. Ik ben nog jong, ik kan al je kansen. En misschien ooit naar Den Haag, dat weet ik nog net. Maar het is nou eerst de gemeenteried. Verkiezingen van 16 maart 2022 en dan hopen dat we erin komen.